kerncentrale beschermt e-mail niet goed tegen cybercriminaliteit. Onderzoeksprogramma Zembla maakt zich zorgen. De mail zou makkelijk te hacken zijn. En verder vandaag. Er kan gewandeld worden in waterdunen. Een middeleeuwse monnik krijgt gezicht. Goedenavond. De kerncentrale Borselen beschermt zijn e-mail onvoldoende tegen cybercriminaliteit. Daardoor is de centrale kwetsbaar voor onder meer gijzelsoftware, zeggen experts in tv-programma Zembla. Het onderzoeksprogramma heeft in totaal bij 100 bedrijven gekeken in hoeverre de e-mail beveiligd is. Zelfs de kerncentrale van Borselen heeft zijn systemen niet maximaal beveiligd. Het blijkt mogelijk om de e-mail van Borselen-medewerkers te misbruiken. In een reactie zegt EPZ... EPZ heeft te maken gehad met pogingen van ransomware. En omdat wij goed weerstand kunnen bieden aan cybercriminaliteit en dit permanent monitoren, kunnen wij stellen dat geen enkele poging succesvol was. De kerncentrale zegt dat de nucleaire veiligheid niet in het geding is, omdat dat deel van het bedrijf niet is aangesloten op internet. Wel heeft het bedrijf, naar aanleiding van het onderzoek van Zembla, extra maatregelen genomen. Ook bij de veiligheidsregio Zeeland was de e-mailbeveiliging niet op orde. Ook zij hebben toegezegd dit versneld op te pakken. Vanavond is de uitzending van Zembla over dit onderwerp om 9:05 op NPO 2. Eindelijk is het gebied Waterdunen bij Breskens geopend. De wandelpaden tenminste. Zeeuwen en toeristen kunnen nu met eigen ogen gaan kijken hoe het gebied eruit ziet. En bij de opening was Ariane Lafort. Ja, Ariane, veel symboliek daar. Ja, als gedeputeerde Anita Pijpeling verrichtte de opening door vogels symbolisch vrij te laten. En dat deed ze door kunstkoppen van vogels op een stellage te plaatsen. Dat deed ze niet alleen, maar dat deed ze samen met bijvoorbeeld Waterschap Scheldestromen en ook Molenkaten Vakantiepark, dat hier vakantiehuizen gaat bouwen in het gebied. Het was een feestje vanmiddag voor een project dat toch heel veel tegenslag heeft gekend. Waterdunen bij Breskens is een bijzondere combinatie van kustversterking, nieuwe natuur en economie. Het gebied is 250 hectare, oftewel bijna zo'n 500 voetbalvelden groot. Het project had eigenlijk al in 2015 klaar moeten zijn. Compleet met honderden vakantiehuisjes en een hotel van recreatiegroep Molenkaten. Maar door tegenslagen is het gebied nog akelig kaal. Met name de waterdoorlaat, de waterduiker, leverde problemen op. Door zeewater bij eb en vloed de polders in te laten stromen, ontstaat er unieke getijdennatuur waar veel vogels op af moeten komen. Maar die doorlaat kampte telkens met technische tegenslagen. Ja, Ariane, zijn de problemen met die waterdoorlaat nu voorbij? Volgens het waterschap wel. Ze zeggen nog een beetje fine-tunen van computerprogramma's, maar het werkt en het is ook veilig. Ja, en dan komt de vraag natuurlijk, die vakantiehuisjes van Molenkaten, komen die nou of niet? Vaak merk je al dat als projecten langer duren, dat mensen dan wat ongeduriger worden. En dat begrijp ik ook heel erg. Ik heb wel geprobeerd om al die jaren wel aan te blijven geven dat wij zijn echt committed en here to stay. Absoluut. Noem eens wat data. Data. Wij grondoverdracht eind dit jaar. En dan kunnen wij beginnen met bouwen van onze eerste fase. En dan verwacht ik dat we daarmee open kunnen in het voorjaar van 2023. Ja, dat park van Molenkaten komt er dus, maar wel 8 jaar later dan gepland. Daar zijn ze vast niet blij mee. Ja, je zou kunnen zeggen 8 jaar later dan gepland. Dat betekent dus 8 jaar geen inkomsten. We hebben gevraagd aan Molenkaten, hoe zit dat? Komen jullie dan wellicht met een schadeclaim? Maar ze bezwoeren vanmiddag geen schadeclaim. Dankjewel, Ariane. Het omstreden parkeerbeleid in de gemeente Veren wordt vanaf januari aangepast. Zo hoeft de visite bijvoorbeeld minder te betalen voor het parkeren en gaat op veel parkeerterreinen het uurtarief omlaag. De gemeente heeft dit besloten naar aanleiding van een enquête onder inwoners. Jan Mosmans uit Veren voert al lange tijd strijd tegen de hoge parkeertarieven. Dat is mooi. Dat is een mooi begin, zou ik willen zeggen. Dat het hier verlaagd wordt, is duidelijk. Dat ze zelf wel inzien dat ze gewoon hun hand overspeeld hebben eigenlijk met die hoge tarieven.
Toch is er volgens Mosmans nog ruimte voor verbetering. Zo zou volgens hem de prijs van een dagkaart met de helft omlaag moeten. Sparta heeft Dolf Rox per direct uit zijn functie gezet. Rox, afkomstig uit Oosterland, was al jaren aan de club verbonden. Van hoofdtrainer tot technisch directeur en de laatste jaren was hij hoofd van de jeugdopleiding. Maar de club wil een andere koers gaan varen wat betreft de jeugd. Dat is de verklaring die Sparta geeft voor zijn ontslag. En Dolf Rox heeft zich nog niet neergelegd bij het gedwongen afscheid. Tegen RTV Rijnmond heeft hij gezegd zich te beraden op vervolgstappen. Beter een goede buur dan een verre vriend, luidt het spreekwoord. En de mensen van buurtbemiddeling maken dagelijks mee dat daar niets aan gelogen is. De vrijwilligersorganisatie, die deze maand 25 jaar bestaat, lost in 70% van de gevallen burenruzies op. Ook in Axel lukte dat. Jos, u heeft ooit buurtbemiddeling ingeschakeld. Wat was het probleem? Het grote probleem staat daar op het dak. In de moskee had men in die tijd een houtstookkachel. En mijn school, dat was een kleuterklas zat daar. We moesten op ieder moment de ramen dicht doen en we konden niet meer buiten spelen, want het ging mis. Ik neem aan dat u toen naar het bestuur van de moskee bent gestapt. Nee, ik was daar een beetje bang voor. Ik zat in die tijd te denken van, ja, wat gaat men doen met discriminatie? Ik kende de mensen niet. En toen heb ik opgebeld naar buurtbemiddeling. Dat was in die jaren net pas opgestart. En daarna hebben we een paar maal over een tweegesprek gehad. En dit is dan de gebedsruimte waar we het nu over hebben eigenlijk. Dat die onverwarmd was en heel koud. Wat dacht u met toen buurtbemiddeling bij u kwam aankloppen? Ja, dan denk je al gewoon, wat moeten ze van ons? Waarom staan ze aan de deur? Wat voor een reden hebben ze? Wat zit daarachter? We zijn uiteindelijk na al die gesprekken toch tot een conclusie gekomen van we moeten er verbetering in brengen. En hebben we een pelletkachel aangeschaft om de verwarming te kunnen stoken. Wat zijn nou de meest voorkomende ergernissen tussen buren? Geluidsoverlast in alle vormen. Muziek, dieren, wat hebben we nog meer? Leefgeluiden, slaande deuren, rennende kinderen. Dat is top 1. Wat kun je nou doen als je een conflict hebt met je buren, maar je wil nog niet gelijk buurtbemiddeling inschakelen? Nou, het allerbelangrijkste is dat je eerst rustig gaat kijken wat is er aan de hand. Als je rustig bent, ga de buren dan benaderen en zeg vanuit jezelf, ik zou het fijn vinden dat jij dit en dat deed, want ik heb er last van. En het allerbelangrijkste is, zoek ten alle tijde contact met je buren, ook als er geen conflict is. Ga koffie drinken als je verhuist. En dat zijn we allemaal verleerd en daarom is buurtbemiddeling zo hard nodig. Ja, en Jos Oude Kempers, de oud-schooldirecteur die u net zag, is sinds hij met pensioen is zelf buurtbemiddelaar. En hij heeft inmiddels al zo'n 100 zaken afgehandeld. Een baan krijgen zonder te solliciteren. Die nieuwe manier van personeel aannemen heet open hiring. Het vergt van de werkgever wel wat lef, want je weet natuurlijk niet wie je binnenhaalt. In principe zijn er geen gesprekken. Ze hoeven geen sollicitatiebrief te schrijven. Ze hoeven geen cv aan te leveren. Ze melden zich bij het bedrijf als er een vacature is. Schrijven de naam op een lijst. En zodra de vacature ingevuld kan worden, is die persoon die bovenaan staat de eerste die de baan aangeboden krijgt. Het UWV probeert het nieuwe concept te promoten in de provincie en heeft het onder andere bij restaurant Het Zusje in Terneuzen geïntroduceerd. Die reageerde meteen enthousiast. Ik vind het iets wat we eigenlijk in heel Nederland moeten uitvoeren. Het is een hele goede mogelijkheid voor mensen die heel graag aan de slag willen, maar bijvoorbeeld geen goede cv kunnen schrijven of drempelvrees hebben. Maatschappelijk is het heel erg belangrijk dat wij ook die mensen natuurlijk een kans geven. In totaal heeft Dont er via open hiring 3 nieuwe personeelsleden bijgekregen, onder wie Chantal Dankaart. Ze is blij dat ze is aangenomen, want solliciteren is niet echt haar ding. Ik kom meestal niks van terecht. Ik heb zoveel sollicitaties gedaan, je krijgt nergens geen antwoord op. Of je wordt al afgeschreven zonder dat ze je gezien hebben. Dus dit is gewoon een mooie kans. Ja. Als jij afwashulp bent in de keuken, dan hoef je echt niet hele goede brieven te kunnen schrijven of goede gesprekken te kunnen voeren. Dan heb je hele andere kwaliteit en capaciteit nodig.
om het werk goed te doen. Nou ja, en zo zijn er toch aardig wat mensen die daar moeite mee hebben. Als je reageert op de vacature via Open Hiring heb je dus gegarandeerd een baan. Maar dit systeem is niet voor alle functies geschikt. Als jij elektricien bent of zoekt een elektricien, die moet gewoon aan een aantal kwaliteiten en capaciteiten voldoen. Maar ik denk dat voor heel veel functies waar niet per se een vakopleiding nodig is en waar je intern voor opgeleid kunt worden, voor dat soort functies is het echt interessant. Wij hebben zelf gekozen om echt maar te starten met de achterkant van ons bedrijf. Dan praten we over de keuken, de spoelkeuken, schoonmaak, technische hulpjes. Uiteindelijk kunnen ze gewoon ook doorgroeien naar de voorkant van het bedrijf. En hoe bevalt het nu hier? Super. Super. Ja. Ik ga niet meer weg. Deal. Deal, hè? Ja. En je gaat allerlei andere dingen doen, hè? Ja, en aangeschoven is verslaggever Nansjoe Hiddes. Hoeveel Zeeuwse bedrijven nemen op dit moment mensen aan via dat Open Hiring? Nou, inmiddels zijn er 7 ondernemers die een vacature hebben openstaan via Open Hiring. En al 18 werknemers zijn op deze manier gestart. En daarmee is Zeeland de koploper ten opzichte van andere provincies, want het is een landelijk project. Dat komt mede dankzij UWV Zeeland, want die heeft 1 medewerker ingezet om bedrijven te benaderen die het moeilijk vinden om personeel te zoeken. En hebben gezegd, nou, misschien is Open Hiring iets voor jullie. De andere provincies die hebben dat nog niet. En daarom heeft UWV Zeeland gisteren een online meeting georganiseerd met 90 collega's uit de rest van het land. In de hoop dat zij dezelfde strategie opnemen. En tot nu toe zijn er al veel positieve reacties opgekomen. Ja, ze zijn een voorbeeld voor de rest. Dit is nou eigenlijk ook wel wat voor studenten die stages zoeken. Dat klopt inderdaad. Maar bedrijven die hebben zich daar nog niet voor aangemeld. Het idee is in principe wel gewoon hetzelfde. Stagiaires die kunnen zich aanmelden voor een stage. Als ze dat willen en kunnen en als het ook een beetje aansluit op hun opleiding, dan kunnen zij zich inschrijven op de wachtlijst. De eerste die daarop staat, die krijgt meteen de stage. Ja, en zo hebben ook studenten die normaal gesproken aan de zijlijn staan ook uitzicht op een stageplek. Ja, dankjewel, Nansjoe. De dag begon helder. Landinwaarts vanmiddag wat meer stapelwolken. Maar voor de temperatuur maakte dat weinig uit. Die kwam op de meeste plaatsen tot 17 graden. Morgenochtend is er kans op mist en dat kan best een poosje blijven hangen. 's Middags is het overwegend zonnig en er staat net als vandaag maar weinig wind. Ja, en aan het einde van deze uitzending gaan we nog even naar Kloosterzande. Daar is een middeleeuwse monnik tot leven gekomen dankzij de oudheidkundige kring. Het skelet van de monnik werd in 2013 gevonden bij de kerk in Kloosterzande. En nu is zijn gezicht gereconstrueerd en dat levert dit plaatje op. De monnik is Wilbert gedoopt. En meer over Wilbert en zijn levensverhaal. De man had overgewicht, reuma en was al zijn tanden kwijt. Vind je op onze website. Dit was Zeeland Nu. Een hele fijne avond.